zei je lang geleden in Den Haag. En ik geloofde het maar al te graag. Je hebt talent, heel veel, voor het theater, het toneel. Voor zingen en voor acteren. Ze zeiden, kind, dat moet je cultiveren. Het is aangeboren, je bent uitverkoren. Dat zeiden ze in Den Haag. Ik geloof het nog vandaag. Het is uniek om het publiek te laten lachen of te ontroeren. Ze mee te nemen en weg te voeren uit hun problemen. Al is het mij voor even en dat talent werd mij gegeven. Het is aangeboren, ik ben uitverkoren. Die aanleg kreeg ik mee, het werd mijn vak, mijn métier. Mijn bestaan en mijn brood, mijn leven en wellicht mijn dood. Applaus, furore, nu nog meer dan ooit tevoren. Ik ben uitverkoren. Maar af en toe gebeurt het, alles gaat verkeerd. Wat je ook probeert, het helpt niet, het gaat mis. En je weet niet wat het is. Je denkt raar of verdomd, ik weet niet hoe het komt. Je geeft de schuld aan iedereen, de collega's om je heen. De belichting, het decor, het geluid, dan ga maar door. Of ligt het aan mijn jurk, die regisseur is een plurk. Nee, het ligt aan de muziek, of misschien aan het publiek. Ja, publiek is de schuld, ik verlies mijn geduld. Bah, wat een zaal, zeg. Tuig allemaal. Ja, tuig allemaal, dat was gisteravond, zeg. Oh, dat was zulk vreselijk publiek. Van die mensen die zitten te praten door alles heen. Echte tv-kijkers, hè. Verschrikkelijk. Maar vanavond is het heel anders. Ach, u bent... enig publiek. Ja. En zo beschaafd, hè? En zo intelligent. Ach, als ik hier zo sta, dan voel ik me echt een theaterdier. Wat dat ook wezen mogen. Een soort oude kat, denk ik. Heerlijk, zeg. Zo'n zaal. Het is ideaal, een hele zaal. Zo te verwarmen en te omarmen. Ze te veroveren en te betoveren met mijn charme. Dat is toch heel bijzonder. Telkens weer dat grote wonder. Het is aangeboren. Ik ben uitverkoren. De lieveling van het publiek. Van de pers en de kritiek. Wanneer ik ooit stop, dan hangen al mijn fans zich op. Succes en glamour, nog beroemder dan Fred Emmer. Ik ben uitverkoren. Connie Stewart bezong ironisch haar carrière. De tekst was natuurlijk van Annie M. G. Schmid, de muziek van Harry Banning.